Hij heeft gestreden voor je hart en hij geeft je niet op. Maar besteed geen tijd aan jou, waarom laat je dat toe? Laat hem nou toch los, neem een kans met mij. Wat als jij van mij zou zijn? Bof. Vertellen wat je moet doen. Je doet waarschijnlijk wat goed voelt, baby. Maar wat is goed als het pijn doet? Iemand zonder love, zie wat jij voelt, baby. En dat is niet wat je moeder wou voor je. Ze zei zoek een man die houdt van je, die met je bouwt net als Bob doet. Maar niet zoeken naar de liefde, het komt goed. Was je never nooit alleen, had je mijn armen om je heen. Bracht ik je overal heen, van Dubai tot Saint-Tropez. Dan was jij nu degene waar ik liefde mee bedreef. Dat speel ik af in mijn brain. Hij heeft gestreden voor je hart en hij geeft je niet op. Maar besteed geen tijd aan jou, waarom laat je dat doen? Laat hem nou toch los.